Ja, mensen. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van Voetbal Shop Review. Vandaag hebben we een nieuwe schoen. De nieuwe Puma Future van het nieuwe Puma Instinct Pack. Ja, en ik hoor je al meteen denken. Nou, Devin, nieuwe schoen. Zit er dan misschien ook een giveaway in? Nee. Grappig. Ja, tuurlijk! Jij kan namelijk deze schoen winnen en later in de video kom ik er zoals gewoonlijk op terug hoe jij deze kan winnen. Maar ik ga je er eerst alles over vertellen. Dit is de Puma Future. En elk Puma pack heeft natuurlijk een Puma Future en een Puma Ultra. In dit geval hebben we een video speciaal over de Puma Future. En de reden daarvoor is dat dit naast een kleuren update ook een innovatieve update is. Deze schoen is namelijk een heel stuk anders dan de vorige Puma Futures van de vorige packs. En die pak ik er even voor je bij. We hebben bijvoorbeeld deze van het vorige Puma Under the Lights pack en deze van het vorige Puma Flare pack. En je ziet eigenlijk al meteen dat de schoen er een beetje anders uitziet. En het grootste verschil is de Fusion Fit. Weet je nog die compressieband hier, waar bijvoorbeeld Marco Reus gebruik van maakte zodat hij zonder veters kon spelen? Die is geïnnoveerd en verbeterd in deze nieuwe Puma Future van het Instinct pack. Hij is nog zachter dan die al was. En hij zit nog beter om je voet. En net als bij de vorige schoen kan je er nog steeds voor kiezen om ook met deze schoen zonder veters te spelen. Over die veters gesproken. En ja, misschien kennen jullie het wel dat af en toe als je een voetbalschoen aantrekt dat je die veters van binnen voelt. En het kan natuurlijk een beetje vervelend zijn, maar daar heeft deze schoen wat op gevonden. Als je namelijk vanaf de binnenkant voelt, voel je helemaal geen veters meer in deze schoen. En dat komt omdat alle veters door middel van naadjes aan de buitenkant alleen maar aan de buitenkant van de schoen zitten. Daardoor kan je door middel van zowel de compressieband als de veters ervoor zorgen dat deze schoen als een grote zit. En zoals ik al zei, hij is nog zachter dan normaal. Niet alleen de compressieband zelf voelt als een sok aan, maar ook de hele buitenkant van de schoen is gemaakt van nog zachter materiaal dan de vorige Futures. Ik zal het even laten zien. Kijk, deze. Oh. Hartstikke zacht. En dan deze. Ah. Bewezen. Nu we het toch over de buitenkant van deze schoen hebben. Zoals je misschien weet zit er op een buitenkant en de voorkant van de schoen vaak ook relief. Zodat jij een bal beter kan aannemen en beter kan controleren. Vergeleken met de vorige edities van de Future heeft deze schoen een verbeterde relief. Zodat jij nog beter dat balletje kan aannemen. Dan over de noppen. Zoals je gewend bent van deze schoen heeft die multi-ground noppen. Deze schoen is dus wel geschikt voor kunstgras als voor gewoon gras. En hij heeft natuurlijk weer die dubbele solplaat met die ruggengraat in het midden. Een van de grote spelers van Puma is natuurlijk Neymar. En misschien een leuk feitje, Neymar heeft deze schoenen al voor jou uitgetest. Om toch even te kijken of hij met deze schoen nog steeds goed kan voetballen. En dat kon hij. De oplettende kijker heeft misschien wel gezien dat Neymar de laatste tijd af en toe de eerste helft op een mysterieuze andere voetbalschoen heeft gespeeld. En dat was namelijk deze. Net in een ander jasje, maar wel met dezelfde technieken erin. In de tweede helft gebruikte hij dan vaak weer gewoon de vorige versie van de Future van Puma. Ik zelf test ook vaak voetbalschoenen uit in de eerste helft alleen. Maar dat komt dan omdat ik de tweede helft eruit word gewisseld. En dan nu de giveaway. Want dat is natuurlijk de enige reden waarom je deze video nog steeds aan het kijken bent. Niet om mij. Dat ik hier hartstikke mijn best sta te doen voor jou. Nee, gewoon omdat je die schoen kan winnen. Misschien goed om te weten voordat je mee gaat doen met de giveaway. Deze schoen is namelijk beschikbaar in verschillende prijskategorieën. Van 50 euro tot 200 euro, met daartussen heel veel verschillende modellen. Hoe duurder de schoen natuurlijk, hoe meer innovatie in de schoen. En jij kan kans maken op de meest innovatieve schoen van deze Puma Future. Hoe je meedoet, dat is heel makkelijk. Je drukt op het duimpje omhoog, je abonneert je op ons kanaal en je laat in de reacties weten waarom je deze nieuwe Puma Future van het Instinct Pack graag zou willen winnen. En wie weet, ben jij wel de eigenaar van deze schoen. Ik hoop dat je hem leuk vond en ik hoop je ook weer te zien bij de volgende video. Doei doei!